Maar serieus nu. Oké, okay. Gaan we. De eerste van januari. Van januari, van 2016 bedoel ik eigenlijk, maar ook van januari. En die is met Iduna. Hallo. Een vriendin. En die ken je misschien van andere video's. En we gaan vandaag de Normal Arms Challenge opnemen. En we hebben er heel veel zin in, want dat is ja, heel erg leuk. Dat is grappig. Ja, het houdt dus in dat ik Iduna's armen door deze trui ga en dan gaat ze mij opmaken. En dat wordt cool. Ik denk echt dat ik alles rond ga gooien. Ja. Je zult zien! We zullen het allemaal zien! Voordat ik begin met de look, doe ik mijn haar in de staart. Yay! We beginnen de look met foundation. En deze is van Rimmel. En hij heet... Lasting Finish 25 Hour. Ik doe het op mijn hand. En dan doe ik heel goed de dop er weer op. En ja, dan stippel ik de foundation op mijn gezicht. Eerst op mijn wangen veel. Op mijn neus. Ja, meer foundation. In mijn mond. Het is erg lekker hoor. En erg gezond ook. Nou, dit is het resultaat en het is prachtig, echt de look voor 2016. Maar er is één klein probleempje. De geheugenkaart was vol en hij heeft opgenomen tot de foundation. Oh, dat is zo stom. Alleen het begin staat erop en oh, het was zo grappig om te doen. Het was echt zo van, wilde ik kijken als je wilde draaien dat schermpje om. Want anders zou ik kijken de hele tijd naar jezelf, dat doe ik niet gaan staan. Dus ja, ik ook. Maar, en toen was het schermpje zwart. En dat is ze van, Het is dus lekker bruin. Ook. En die eyeliner, echt onverliefd. Deze maak ik het wel echt af. En er zit lipstift in. Lekker! Een beugel! Hey, oh. Feest! Maar, omdat we het dus niet hebben, gaan we iets anders doen. Want om het nog een keer op te nemen, dat is natuurlijk niet zo heel erg leuk voor ons in ieder geval. Want het lijkt een beetje gemaakt. Ik ga blinddoek om doen en dan ga ik Iduna's make-up doen. Dus, dat wordt wat. Dat wordt wat. Ik begin met foundation. Oh god. En dit doe ik op mijn hand. Ik heb foundation in bed. En dit ga ik uitspreiden met deze kwast van de primer. Oh, neus in. Oh. Dat vond ik echt niet handig met een kwast, maar... Nee, ja, ik deed ook echt maar wat over jouw hoofd gewoon, zo van... Nou, nog even met de handjes, dat gaat ik denk voor mijn voice beter. Oh, zoals ik in je ogen zit, zo. Ik heb mijn ogen op mijn mond dicht gedaan. Dat is verstandig. Nou, de foundation zit erop. Nou, ik ga nu bronzer aanbrengen. Dit is helemaal geen bronzer, dit is... Van een poeder toch? Ja, het is van hoe noem je dat eigenlijk? Even kijken, wat staat erop? Mattifying compact poeder. Compact powder. Ik ga het met dezelfde kwast aanbrengen als de foundation. Dat is natuurlijk helemaal niet goed, want er zit foundation op. Maar we doen het gewoon. Oh, die ziet best wel goed. Ja. Ja. Nog iets meer. Oh ja, natuurlijk. Moet negen worden. Oh, ja, ja lekker mijn haar. Mijn haar is natuurlijk ook... moet ook natuurlijk haar doen. Ja, zo. Even kijken, wat gaan we nu doen? Nu gaan we ogen schrijven. Oh nee, eerst nog highlighter met dit palet. We gebruiken oogschrijven, want ik heb geen highlighter. Hier. Weet je? Zo. Op manier moet je naar stil gaan gewoon. Nu wenkbrauwen. Gebruik eerst dit kwastje. Het zit er een klein kwastje in om de wenkbrauwen te. Borstelen. Ja, dat wordt zocht ik. Volgens mij doe je dit ook echt goed. Wenkbrauwen zijn dom,
dom. Ik zeg altijd dom, maar het is echt een lelijke uitspraak van het woord de. Ik kan niet eens spreken. Dan. Ik ga nu de oogschaduw doen en omdat ik mijn blauwe oog heeft, ga ik blauwe oogschaduw doen. Oh, dat is heel mooi om een lange accent te doen. De look is af. Ja. Ik heb geen idee wat het is. Ik weet niet hoe het eruit ziet. Dus, spannend. We gaan het video kijken. Ga je hem afhalen? Ja, ik ga hem afhalen. Wow. Wow, deze vind ik wel echt. Oh, dat is hier zo. Deze vind ik wel echt gaaf. Mijn wenkbrauwen zijn nog best wel mooi. Ja, hè? Best wel netjes. Ik vind het best wel gaaf. Oh shit, heb ik nu de glitter? De glitter. De glitter! No! Yeah. Ja, hè? Die dubbele wiek vind ik echt wel awesome. Dat was de video. Ik hoop dat je heel erg leuk vond. Ik vond het echt zo leuk om te doen. Ik vond het hartstikke leuk om in je video te zijn. Ja, dat is mooi. Mag vaak dan. Ja! Gewoon heel 2016 rondlopen met dit. Dus, gewoon de nieuwe look. Ja, het is gewoon. Dit is gewoon clown face contouring tot de maat. Ik ben heel tevreden met het resultaat. Nou, en ik ga het zeker oplaten. Ga jij hiermee naar de training? Nou, ik denk echt dat ik het oplaat. Dus serieus, ik twijfel voor je serieus over. Maar in ieder geval, dit was dus de video. Ik hoop dat je het leuk vond. En tot over 2 weken. Doei! Doei. Hoofd, schouders, knieën, teken. Nou, dit is het resultaat, maar we hebben een klein probleempje wat hij heeft dus maar opgenomen tot de van. Oh shit, ik keek de hele tijd naar mezelf. Ja, ik ook.